laatste adem daar aan de kade uit. Het relaas aan de Maas trok zijn geest als sleepboot de haven uit, terwijl het even leek dat niets hem nog kon beroven van het leven. Vredig in zijn leven. Hij is de nachtbraker die over de stad waakt als er niet het lijn belicht wanneer paren elkaar zien en lichaam in alle hartstocht het hof maken en bij het ontwaken verloren raken in zijn aanwezigheid. Kwetsbaar maar ongehaven. Tot weer het eerste woord van. Schalt elke klanken, sluit hem als kanker onder de leden en dan laat hij abrupt weer het leven. Onbesproken, onbeschreven. De laatste keer dat ik hem zag en geen woord sprak, brak hij in het komende gaten van een stem en een voetstappen. Mensen en voetgangers, kletsende mensen, bussen en trams, de man die hem met een gesprek onder de voet liep, hij zei: ik wil leven in de leemte, maar de mens die voelt. Jawel. Vleesbeen. Wow.